In Romte docht amateurhistoricus Pieter de Jong deze week een bijzondere vindst in een molenbos in Oudebekeep. Sjoggen we hoe de gemeente Smellingenloon reageert op de rechtszaak tegen de nijbouwplannen in de Pijnemieren en ben ze in Blijen bang dat de nieuwe terp vertraging oprint. In Oudebekeep is er nou druk aan de gang met snoeiwerk in het molenbos om zo de contouren van het oude park van Roodbaard bij de vastkien te toveren. Amateurhistoricus Pieter de Jong uit Oudebekeep is als vrijwilliger bij het project belutsen, maar had in die tussentijd ook een bijzondere vindst dien op een oude kadastrale kaart van het molenbos. Het Warmolenbos, dat is op het moment dat is correct aangekocht door het plaatselijk belang hier van Oudebekeep. Het eerste molenbos hier al in bezit, maar dat weer dus helemaal dichtgegroeid in de ren van de tijd. Er is nooit wat aan dienen de laatste 40, 50 jaar. Maar er ligt nog wel een hele mooie vierpartij in, met een eiland. En zoals je ziet op de oude kaart van 1832 staat er op het eiland een licht gebouwtje. En ja, dan heb ik al ontdekt dat een theekoepeltje is, dat west in begin 1800. Maar dat is verdoemd, dat zit er al lang niet meer. Dat wie verder net voor het dorp toegankelijk, alleen nog voor de landadel van Jan Albert Willingen, die dat in bezit. En ja, die had daar misschien samen met zijn vrouw Taartje Wigeri, die had hij daar wel in zitten. Ik ben gewoon met deze kaart naar het bos gegaan. Ik heb hier nu de gelegenheid om daar te zien. We nu heel mooi vrijmaken van bossage. En dan ben ik gewoon prikken gegaan met een prikker van nou, wat zit er nog in de groen. En toen stuitte ik al vrij gauw op fundamenten. En dat is wel heel bijzonder. Ja, toen ik dat vond. Ja, en dat het zo lang verborgen was onder de groen. Meer informatie over het unieke landschap van Oudebekeep zoek dan op romte.tv voor een oersjog van al het moois in deze regio. In Blijen kjellet het zwier van de moon. De projectgroep van de Terp van de Toekomst hopen van Jood belangrijke knopen te hakken. Maar een soort is nog net uiteten, zou toch blikken. Zo viel het Frieske Geer als grootste beheerder van het Boetendiks gebied niet voor een betonnen toegangspaad naar de Boetendikse Terp. Als ik naar zo'n landschap zoek, dan denk ik van, het gaat niet alleen om die terp, maar het gaat ook om het landschap daarna. Waar leidt erin? Dus je moet dat ook beleven. Dus dan maak je net een structuur daar is die eens wezensvreemd is van zo'n landschap. Nou, en als je het over een betondiek had die heel recht en strak is en met materiaal wat nooit broekt is op een kwelder, dan ben ik het er net helemaal in. Dus ik vind het net passend. Het kan op een andere manier. Het kan een green paard wijzen of met een lichte vervudding of wat dan ook maar. Op het programma stiet ook een visite aan de locatie dat de Terp van de Toekomst komt. Het hele gezelschap reizigt het aan naar het Boetendiksloon. Tjitske en Marie-Louise moeten onderwijs eerst even bijkomen van de teleurstellende geerkomsten. Dus ook wel, het is in ieder geval duidelijk wat de problemen zijn. En voorheen was dat ook niet duidelijk. Dus nu is duidelijk waar de pijn zit. En als je weet waar de pijn zit, kan je ook gaan nadenken over een oplossing. En dan in sommige standpunten staan we tegenover elkaar. En daar zullen we naar moeten kijken. In de vergadering dan had ik dan altijd zoiets van luister je hem nou wel naar elkaar. Want er wordt 4 keer hetzelfde verteld. En dan wordt er weer op dingen waarom kwam wat we al lang besprutsen ha. En nou ja, dat vind ik dan wel vervelend. Ja. Terwijl misschien hoeft het helemaal net zo te wijzen, dat is vertraagd. Maar ja. Ik heb wel het idee van jongens, nou, dan ben we hier nog. Nou, het is steeds van, we moeten dit nou weer onderzoeken, dat weer onderzoeken. Ja, en dat is wel jammer, want bijvoorbeeld dat betonnen pad, dat is al lang geleden besloten.
En we hadden al veel eerder kunnen horen dat dat een probleem was. En hadden we al veel langer eraan kunnen werken om het te veranderen. Ja. En het is wel rijkelijk laat dat we dat nu pas ontdekken. Ja, en dan beïnvloedt het zo'n opmerking wel een hele vergadering. Terwijl je dan eigenlijk stappen moet willen. En dan krijg je dus iets te jaren waarvan je denkt, hé, dit zit dan in het plan vanaf het begin. Waarom hebben we je nooit jaren wat van jet? En een alternatief bedenken kennen. Ja. Op het gemeentehuis in Drachten wordt nijtocht over een oplossing voor de pijnemieren. Doet een juridische procedure bij de Rivesteert mogelijk voor flinke vertragingswaardigheid bij de bouwplannen van 45 wenten in het gebied. Wethouder Jos van der Horst wil het liefst zo gauw als mogelijk los. Het bestemmingsplan kan onherroepelijk worden, mits zeg maar de laatste bezwaren ingetrokken worden. Dit is het gebied. Wij zijn daar. En dan komen hier en hier om je zinnen. Dat is huizen. We gaan nu 360 graden rond vrij zicht. En dan ben we nog straks wat ik weet. Nou, dat is best ingrijpend. En hij zei van ja, er komt heel wat naar u staan wat wij nog straks al je missen maar qua uitzicht en qua privacy en qua ruimte. Maar ik snap wel dat als je die wijdheid en die ruimte om je heen gewend bent en dat er nu in je zicht een aantal huizen komen, dan kan ik me voorstellen dat ze daar moeite mee hebben en dat ze dat anders hadden willen zien. Maar hebben binnenkort, ik geloof deze week nog zelfs, een afspraak met die zaakwaarnemer en met de familie om zeg maar, tot overeenstemming te komen. Omdat ik gewoon graag wil dat al die 45 kopers die nu ingeschreven staan voor de pijndermieden, dat die aan de slag kunnen. Doet Pieter de Jong op de kaart de theekoepel ontduts, gie hij mij goed ark naar het molenbos om te onderzoeken wat er nog oerwier van de koepel. Al gauw traceerde hij de fundamenten van de koepel. Nou, hier heb ik het vong. De een voorzichtig werden, heb ik net beschadigd. Het zit net zo heel diep. Daar heb ik hem al. Ik ben er al haast. Ik heb gewoon deze lijn gevolgd. Op een gegeven moment houdt hij op. En dan kom je mijn hoek, die kant op. En dan laat ik hier weer mijn hoek. En dan zie je iedere keer dan op een gegeven moment kom ik op dit punt weer uit. Nou, waarschijnlijk is het een gemetselde onderkant. Maar in een houten opbouw. Waarschijnlijk van rijten matten. Maar het ken ik wat moderner best werd. Met mooie raampjes erin. Maar je rijdt een dakje erop. Dit lijkt natuurlijk in een prachtige mooie omgeving nou. Het is helemaal vrijmaken van bossage. En dat het echt weer als een park erbij leidt. Ik heb wel voorgesteld om daar wel iets mee te doen in de toekomst. Om daar misschien weer een koepeltje weer de elders zetten. Maar het is zo mooi dat die weer zichtbaar is. Meer informatie over het unieke landschap van Oorde Bekeep? Zoek dan op romte.tv. Oren weken is de Romte in Koudem en zoeken we hoe vier het stiert met de plannen van de Vinken. En de grote vraag is of ze eruit komen in de Pijnemieren. Of dat de rechtszaak bij de Rivesteert in de bouw van de Wenwijk trotset werd.